De zendekamer van de media nog even terug hier in Haas. En dan is het gelijk noffelijk waar. En het weer een noffelijke dag, want het waaide net meer zo hut. We hier en daar een buiken, maar dat jeet er dan nog even bij. Joen en vannacht. Joen om 8 uur is nog altijd een sanjontje graden, dus kunnen we moeten nog wel even wat van. En vannacht komen ze op misttemperaturen. Ik denk dat we uitkomen zo om de bij de 15, 16 graden heen, maar op de Arloon een graad of zandje. En verder is de wind, nou die zal zwak of matig wezen. Die zie ik het staren gewoon meer en meer het zuiden op, zuidwest. En dan morgen, een tige warme dag, een volle simmerse dag. Een dag met eerst even wat bewolking, daarna de zinnen en in de rim van de middag en in de joentijd neemt de bewolking met ta. En de temperaturen nu daar zijn 23, 24 graden op de eiland, 26 graden verderop de provincie. Steeds maar een simmerse dag, ja. En die temperatuur kan ik nog wel eens wat hoger uitpakken. Morgen om 8 uur is het nog 23 of 24 graden voor de mensen die even de barbecue moeten zetten willen. En de wiemorgen voor de watersporters matig en vrij krachtig uit het zuiden waait. Morgen de nacht staan er gewoon buien, maar kon ze op tonger, hagel, wienstippen, wetteroerlijst. Dus watersporters van de joentijd van het wetter. Snijn, ik nog een aantal buien, maar kon ze op tonger, temperaturen 20 of 21 graden heen. En de wind krachtig uit het zuidwesten waait. Misschien wel even wat westelijk, maar ik houd op een meer zuidwestenwind. Manje, deze waasje. Waarom? Nou, het gebied te waar. Maar je buien, maar stormbuien, maar stormig waar. En een temperatuur om het bij de zandje of de 18 graden heen. We moeten morgen maar weer even in het waasje in.